En vanuit Ljouwert is er ook op internet een programma van Klipkar Plus, namelijk Klipkar TV. En dan kun je 24 uur daags, zondagen in de week, 364 dagen in het hier Friese clips zien. Klipkar TV, op internet en op Omroep Live. En misschien ook nog wel op de nachttelevisie, daar waar ik naar zien. En ja, ik wil ook elke keer oproepen om een clip te maken. Ja, dus als het een clip haast, stuur hem vooral op. Ja, dan een bijzonder moment. Ik zou zeggen, Fenneke, zangeres van Fenn. Hier zit een hele mooie knop. En ik zou heel graag willen dat sto Klipkar.tv Iepening. Dus ik zou zeggen, ram keihard op die knop. Keihard, hè? 3, 2, 1, fire! Klipkar.tv, het eerste non-stop clipkanaal van Fries product is no online. Klipkar TV. En dan zul ik je net langer ophouden. Ik wil graag het podium oerjan aan de band Fenn. Groot applaus. I needed to get out. Forgetting me as I need to forget you. I need to forget. All I see is your back, and all I hear is silence. You never took it back. You left me with all this violence. I've been waiting to mess up. I've been patient until now. You ended all when I left me without making a sound. I needed more than you've got. I've given more than I had, and it was all about you when I needed you. So there are some pieces